Voilà. Ook in Kamp, in Leopoldsburg dus, is het carnaval geweest dit weekend. En de plastieke steunstickers van 2002 zijn gerecycleerd, zal ik maar zeggen. Helaas wel plastic. Ook hier alle types carnavalplastic. Ja, daar kan iets anders in verpakt geweest zijn. Oh, vermeldzakjes. En plastieke confetti. Een eervolle vermelding voor het merk Caramel, verpakt in papier. Dat zal de oceaan wel niet bereiken, zeker.